Als basis heb ik een twingelset gebruikt voor de krullen. Waar je die kan bestellen, zet ik in de beschrijving. Het voorste gedeelte pak ik op en kam het voorzichtig door. Ik heb een elastiekje waar ik twee schuifspeldjes aan vastmaak. Het schuifspeldje gaat er van bovenaf in. Het elastiekje gaat er twee keer omheen. En ik zet hem ook weer van bovenaf naar beneden vast. Om het elastiekje weg te werken, pak ik een plukhaar die ik om het elastiekje draai. De pluk zet ik vast met een schuifspeldje. Van het staartgedeelte pak ik drie plukken en ik maak een onderhandse vlecht. Rechts eronder door, links eronder door. En nu pak ik er steeds een plukje bij. Probeer dit een beetje losjes te doen en de krullen netjes te houden. In plaats van een elastiekje pak ik aan de onderkant een klein plukje haar. Ik draai het eromheen en ik zet hem vast met een schuifspeldje.
Hier en daar zet ik een paar plukken vast met steekspeldjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee.